Het is wat gemoedelijker 's nachts dan oedaai en jongens. Hier in het donker hinnen en ach ja, de helft van de lochten gaan uit op de afdeling en de kamers zijn natuurlijk donker. Ja, dus dat toch wel wat apart in het donker hier omrennen. Ja, dat had wel wat. Ja. Nou, heb je er wat zin in? Ja, ik ook hoor. Ik ga even naar de bel en dan kom ik bij de ja. Nou, dit is de afdeling orthopedie. Dat is voor de naaie heupen en knibbels onder andere. En urologie, Hallo. de urinewegen. Wij hebben kaakchirurgie erbij, KNO. Heel af en toe nog eens een oogheelkunde patiënt. Gynaecologie hebben we een peerbedden en de neurochirurgie, de hernia's. Dus het is een heel protte. En op onze afdeling kunnen 24 patiënten lezen. Op het moment lezen er 21 volgens mij. 100 milliliter een half uurtje. Ik moet even snel checken hoor. 'S Nachts is het over het algemeen ja, een beetje relaxter. Daar heeft net alle artsenvisites, er hoest net de hele tijd op een deel de operatiekamer. De waskerij natuurlijk, nou ja, al dat soort dingen. Het is ja, wel een beetje relaxter 's nachts. Houdt ervan? Ja, op zich wel. Ja, de afwisseling is heel erg leuk. Ja, het is met Jitske, 4 jaar aan. Hij zoest al heel even mooi mijn meisje in willen, maar een patiënt. Hoe is het verder met haar? Ja, wel goed. Misselijkheid is ook niet. Oké, lekker sliepen. Ik heb 2 bandjes, 2 jongens, een van 12 en een van 8. Ik ben trouwd met Erik en die is chauffeur. Hele leuke combinatie, chauffeur en verpleegkundige. Hoe dat ze? Nee. Nou ja, hij maakt het hele lange dagen en ik werk onregelmatig, dus dat is gewoon heel lastig inplannen met baan. Dus als morgen dan maak ik eigenlijk sliepoedai en dan is mijn man aan het werk en dan mijn oudste komt wel gewoon thuis, die heeft de sleutel meegekregen. En mijn jongste gaat even naar een vriendje te boetsen uit squallen. Even een paar uurtjes. Ik zei, dan moet hij dan thuis komen. Ja, ik moet al even sliepen, want ik moet 's nachts werken. Nee. Nou ja, ik hoop het ook voor u. Eigenlijk moet ze sliepen, de patiënt. Dus maar we eigenlijk weer contact met haar 's nachts. Maar goed, dat gebeurt natuurlijk wel, want de meesten sliepen net altijd lekker goed in het ziekenhuis. Sommige mensen hadden echt een behoefte aan een praatje. Even bij ze zitten, even hun verhaal doen en dan kiezen ze zich vaak, ik wil wel Jan. En als er net de tijd van neemt, dan kan het gewoon ik wezen dat zo'n patiënt de hele tijd op die bel drukt. Want ja, die weet ik net wat die maat. Dus nee, maar weer op die bel drukken, dus dan moet je er eigenlijk gewoon even de tijd van nemen. En dan, dan kiezen ze zich vaak wel weer rustig bel Jan. Lees je hem wat op schema? Ja, het best. Ja, hè? Neem je alle patiënten wist en iedereen slipt en is rustig. Of een gedeelte slipt en is rustig. Dus ik ga nou de medicatie even checken. Direct nog wat medicijn, toch een infusie aan. En dan gaan we de afdeling even oproemen. Dat is ik uw taak in de nacht.